zie mijn kind. Ah, wel, ik ben blij, zeg. Ja, ik ben blij, want vandaag komen de kinderen nog een keer op bezoek. Dat doet toch altijd plezier, hè? Is dat niet? Allee, ze, ik ga maar een beetje zitten. Ik ga wachten totdat ze hij zijn. Oh, want ik heb heel een dag wafels gebakken, mijn lieve God. Op mijn leeftijd, want ik sta in het zweet. Oh, doe ze, dag Ruieke, mijn kind. En zeg, weg hier het boernieuwautootje. Dat is een auto van dikke beguut, is dat niet goed? Ja. Maar ze zijn hebben allemaal, dat gaat drinken. Zo wat je op reis, meneer jong. Ja, maar goed zijn, hè. Dat weet je nog niet. Nee. Oh, wel, ik ga geweest zitten dan toch. En zie de handen niet vanavond. Want ik geloof dat je wel verdriet had, hè. Over een hond. Ja, moet je iets hebben, meneer jong? Vroeg de troost, dan moet ik een stukje vlees halen. Hier. En de zeg, leukskind, wij zitten betoeg. Wij gaan dat doen in de kliniek, Gita. Die heeft wel ontdaan, geloof ik. En wat dit jeetje? Zeg, meneer jong, zie, ze hebt juist aan het kerizijde terug, hè? Wij hier bij dat mensje. Het is een schoen, is ze dat? Maar dat is een schoen, kent ze, en hij is een Christophe. Oh, meneer jong, moet je karmelken hebben, theaterland. Oh, een sokkerbolletje. Nee. Maar ik heb smoelentrekkertjes. Dat kun je gebruiken als politiek. Ik heb verloren aan mijn mond. Ja. Allee, zeg, nou heb ik zo mijn best gedaan. Ik heb vloei, ik heb wafels. Niemand moet iets hebben. Wacht een keer. Zeg, wacht eens een momentje. Ik ben direct terug, zeg. Ik ga niet halen. Even lachen. Doe goed je op niet meer dat je klappen. Op bezoek. Is dat nou iets?